kunt ze ook gewoon achterom lopen. Oh. Niet schrikken. Dat ziet me niet. Lekker banaantje. Hey, kunt ze hem nog beter zien? De boert. Wie hebben we daar? Ja, bent u meneer Tom? Ja, ik ben meneer Tom. Bent u meneer Tom van het briefje achter de voordeur? Ja, Kennen we Limburgsprot of niet? dat mag. Ik versta alle talen. Kom binnen. Ja, komen we naar binnen? Ja, waarom niet? Ja, nee. Waarom zou ik niet binnenkomen? Zit Buiten geen... is maar koud. Kom. Bent u geboosterd en zo? Ja, Ja? alles. Oké. Nou. Kom binnen. Goedemiddag, mensen. Goedemiddag. Oh, hier staat... Ik was net bezig met de enige Bulgaarse werkwoord. Ja, dat maak je niet vaak mee. Hè? Dat komt als je ongetrouwd bent. Ja? Ongetrouwd geweest, hè? Geweest. U bent altijd ongetrouwd gebleven? Nee. Mijn vrouw is 23 jaar, maar dit mocht niet van mijn vrouw. Hè. Kijk, Maar nu ik alleen ben, mag dat wel, wat nog heeft. Nou, zou u misschien even de muziek ja, natuurlijk. willen pauzeren? Ja, natuurlijk. Mijn geluidsman zal u eeuwig dankbaar zijn. Nee, mooie muziekje eigenlijk. Ja, maar ik hou van klassiek. Ja, precies. Mooie muziekje. Goed, dit was dat. Maar wat verbaast mij, want ik heb gisteren nog naar het programma zitten kijken. Ik kijk vaak naar jullie programma. Oh, Interessant. dank u wel. Dat is heel interessant, ja. Voor elk wat wils en elke dag weer anders. Ja, maar hoe kom je op het idee om hier aan te komen? Nou, omdat ik had wel de zeilbootjes zien staan, Oh, maar dat zie je wel vaker. ja. Dus dan daar slaan wij niet zo gauw op aan, Nee. om in honderdtaal te spreken. Maar wij waren al voorbij en toen zei onze cameraman Mitch, die zei van, daar staat een boot in de woonkamer. Had je dat gezien? En de kleren hangen eraan. Ja, die is voor, ja, waar is die voor? De verwarming is daar en als ik gewassen heb en ik moet iets drogen, dan hang ik daar, laat ik zeggen, een trui of een bolle ding. Dat hangt daar bij de verwarming, snap je? Staat daarom die boot ook hier, dat hij die Ja, kleerhanger dat dan is- hangt? Nee, maar dit is gewoon luiheid en praktisch denken, laat ik zeggen. Want ja, ik moet dat ding alleen naar binnen krijgen. Normaal hangt daar de kerstboom aan, daarboven, aan die haak. Maar ik ga daar niet mee naar de zolder, snap je, op mijn leeftijd. Dit staat goed en dan hoef ik hem niet in de koffer te doen. Kijk, Als ik hem in de koffer doe, dan is het niet prettig voor die stof, voor die rubber, zal ik zeggen. precies. Dit is het mooiste als je hier fijn opgeblazen de hele winter staat. En in april dan gaat hij weer naar buiten. Ja, want als je hem leeg laat en je vouwt hem op, dat vindt dat materiaal vind ik niet zo niet fijn, hè? prettig. Nee, dat Of vind je ik- moet hem helemaal met talkpoeder in. Ja, maar zelfs dan. Oh. Zelfs dan. Maar u zegt in april gaat hij het water weer Ja, in. ja. En wat doet u er dan? Roermond, daar heb ik een zeilboot liggen. Een echte boot, laat ik zeggen. Een grotere. Heeft u een foto? Ja, dat heb ik wel, ja. Eens even kijken. Denk ik. Wat heb ik van? Ik moet hier ergens van een foto hebben van. Denk ik, ja. Dus, het is er een beetje zootje, maar ja, dat heb je met vrijgezellen die zich zo gedragen. Even kijken. Vrijheid, blijheid, toch? Ja, Ja, ik moet heel even kijken. terwijl u aan het zoeken bent. Ja, U bent dus getrouwd geweest. ja. Hoe lang is uw vrouw niet? 23 jaar. Dat dacht ik dat u dat net ook al zei. En, Ja. Dat is al een hele tijd. Ja, dus. Ik heb in de tussentijd nog wel een aardige vriendin gehad en die heb ik nog. Ja. Maar, laat ik zo zeggen, het moet ook een beetje passen, hè. En wat past er niet aan? Nou, laat ik zo zeggen, eigenlijk ben ik iemand die nooit had moeten trouwen. Oeh, Eigenlijk, ik zeg het heel eerlijk, laat ik zeggen, daar ben ik niet geschikt voor. Dit, heel even tussendoor, dit wou je zien, hè, welke boot het is, deze. Die heb ik in de mond liggen. en Ja, niet de 55, die is een beetje te deftig voor mij. Maar, u heeft hem uit het boekje besteld ook. nee, zo heet dat niet. Even kijken, de 30, de Bavaria, deze. Deze.
Deze, die is het. Kijk, die. Mooi schip. Kijk, laten we hem eerst even aan Mitch zien. Ja. En de rest van de wereld. Nu kan je aan Bas laten zitten. Mag ik hem even overnemen van u? Ja, die 32, ja. God, ja. Ja, dat is een mooi schip, ja. Dat is een mooi schip. Potverdikkie. Daar kun je met 6 man in, laat ik zeggen. En zeewaardig. Ja. Ja, en er zit alles in. Douche, toilet, alles, ja. En die ligt in Roermond? In Roermond, ja. En dan gaat u met dit bootje, Nee, dat is de bijboot. de bijboot? Als er iets gebeurt onderweg, laat ik zeggen, dat je zegt schip verlaten, dan vertrouw ik op God en op die boot. Kijk, in die volgorde ook? Ja, nee, niet in die volgorde, vertrouw ik op de boot en God. Oké. Maar ik kan me voorstellen dat als u ergens bent en u ligt in in open water voor anker, in een haventje of zo, dat u deze ook gebruikt om naar de wal te gaan. Precies, want hij steekt te diep, hij steekt 1,40 meter, 1,45 meter en ja, dan, dat is tot hier, hè. Ik vind het echt fantastisch. Ja, dat is een heel mooi Wat schip. een schitterend ding. Ja. Maar u bent een echte... Ik ben echt een, laat ik zeggen... Want ik zie hier van alles. Ja, kijk, mijn jeugd is begonnen bij de Shell, bij de tankvaart. Ah. Kijk, daar komt hij, hè. En dat kun je hier zien, kijk, hier. Hier sta ik. Er zijn weinig mensen van mijn leeftijd die gevaren hebben, die nog kunnen zeggen, ik heb met een stoommachine gevaren. Kijk, hier staat een quadruple expansie stoommachine. Hier. Daar, toen was ik nog knap en jong. Nog knap en jong. Ja, jong bent u niet meer. Nee. Maar dat is echt in de machinekamer? Ja, dat is in de machinekamer. In Curaçao was het bij de CSM, Curaçao Scheepvaartmaatschappij, een onderdeel van de Shell. En maar daar heb ik 8 jaar voor gehad. dat was een groot schip. Nou, dat viel op zichzelf wel tegen. Dat schip was, even kijken, 2800 ton. Die klein schip dus. Een klein, Shell had er 2, maar dat was een gastanker. Daar haalden wij gas mee op het meer van Maracaibo. En dan voeren we weer terug naar Curaçao. Dan ging die brug open, Curaçao. Stonden al die mensen die hadden een zwarte bemanning. Nee, mag ik niet zeggen, een gekleurde bemanning. We hadden een gekleurde bemanning. En dan duurde zo'n reis 1,5 dag, 2 dagen. Dus we waren na 4 dagen waren we alweer terug om opnieuw te vertrekken. Maar daar stonden die vrouwen en die kinderen van die gekleurde bemanning stonden te zwaaien alsof we een wereldreis gingen maken. En dan waren we 3 dagen, 4 dagen waren we terug. Voor mij was het anders. Contract van 1,5 jaar, hè, van huis weg. In die tijd. Maar is dat een beetje dan dezelfde tijd waarin u ook getrouwd bent? Ja, dat kun je zeggen, ja. Dit en dat is in dezelfde tijd, ja. Wat vond uw wederhelft daarvan? Dat u dan 1,5 jaar... Dat wist ze van tevoren. En als je heel erg verliefd bent, en dat waren wij, dan bedekt dat alle problemen. Hè. Ja. Liefde overwint alles. Ja. Maar om even terug te komen op dat huwelijk. U zei net van, ik ben niet voor het huwelijk geschapen. Nee, vind ik van niet. Het feit dat ik dus mijn gezin in de steek liet, 1,5 jaar, dat realiseer je niet als je 22 bent, dat ik zeg. Maar daar kwamen al gauw kinderen. En ik hoor nog van mijn dochter, daar ligt het proefschrift, die mij nu nog altijd verwijt. Hier ligt het proefschrift van mijn dochter. Waarin ze zegt, pap, jij was er nooit. Ja. Jij was er nooit. En dat was ik ook niet. Want daarna, toen ik gestopt ben met de vaart, ben ik even naar Staatsmijnen gegaan. 3 maanden. Maar daar ben ik ook niet geschikt voor in een hal te werken, laat ik zeggen, als werktuigkundige. Toen ben ik naar een firma gegaan bij Van Mulk en Van Horst en dan was ik weer vrij. Dat deed ik namelijk de export. En dan was ik de hele dag onderweg. Naar Australië, naar Zuid-Amerika, naar Rusland. De hele wereld over. En daar lag mijn werk. Maar uw dochter, hoe heet ze trouwens? Anne. Anne. Waar schrijft ze dat dan in haar Ze proefschrift? schrijft dat was het proefschrift voor haar sociale academie. Ja. Ja. En ze schrijft dan letterlijk? Letterlijk, pap, jij was er nooit. En ik heb een hele moeilijke jeugd gehad, dankzij het feit dat jij er nooit was. En die andere kinderen hadden daar minder moeite mee, maar ja, ik kan me dat wel voorstellen. Die vader was er nooit. In hoeverre is dat daarna nog
goed gekomen tussen jullie? Ja, er is, laat ik zo zeggen, we hebben hoe moet ik dat zeggen, een stilzwijgende overeenkomst gesloten, maar dat wordt nooit helemaal zoals het zou moeten zijn. Want ze zeggen wel eens bij een kind, de eerste 7 jaar uit het leven van een kind zijn bepalend voor hoe je de rest... Precies, ja. En dat merk ik nu duidelijk, maar daar sta je niet bij stil als je 22, 23 bent. Ja. En ik was heel gek op water. Ik had overigens de zee nooit gezien. Ik was verliefd op de Maas, op water. Maar toen ik in Rotterdam kwam, toen we de eerste keer het zeegat uitgingen. Dat was het serieuze werk. Ik denk, dat zal toch niet waar zijn. We kwamen buiten, dat ik zeg, bij Hoek van Holland. En die zee die beweegt een beetje. Dat wist ik ook wel. Soms beweegt hij ook heel erg, hè?